nieuwe album is niet alleen uit het hart, maar ook uit het leven gegrepen dus. Ja, helemaal. Het is echt, het komt van heel diep. Het komt echt, het is helemaal wat ik voel en wat ik meemaak, wat ik op papier heb gezet. En vooral de titelsong, daar is het eigenlijk een beetje mee begonnen, dat we toch wel die richting uit zijn gegaan. De titelsong van het album is Ik zal er altijd voor je zijn. Het gaat over mijn moeder, die nu een dikke 10 jaar Alzheimer heeft. Dan heb ik een heel mooi afscheidsliedje voor mijn vader heb ik geschreven. Dan staat er een heel mooi nummer op van Jan Zwarteveen. Het zal nooit zo donker zijn of het wordt altijd weer licht. Dat is een nummer van Ede Staal, hoop ik dat ik het goed zeg. Een troubadour, heel veel jaren geleden. Niet zo ver hier vandaan, de Groningen denk ik, hè, kwam die vandaan. Dan staan er ook wat vrolijke liedjes op. Er staat een duet op met Bart Kael, dat is een Belgische zanger. Dat is de man die de Soundmix Show in België heeft gepresenteerd. En hij is gewoon top. Hij is gewoon, toen ik dat liedje hoorde, in het Frans hoorde ik het Sous le ciel de Paris, hoorde ik op de radio. Ik kwam thuis en zei, dat moet ik zingen en alleen met Bart. En dan, wat staat er nog op? Er staat een duet op met Luc van Meeuwen. En Luc, dat is een nieuw talent voor Nederland vooral. In België draait hij eigenlijk al wat jaren mee. Ik heb die leren kennen toen hij 5 jaar was. En dat was echt een jongen, helemaal fan van mij. Met zijn ouders kwam hij naar optredens. En we zijn elkaar blijven tegenkomen. Hij heeft in België echt heel veel optredens ook. En ik vond het de moeite waard om met hem een duet te zingen. We hebben Schön ist es auf der Welt zu sein. En dan vergeet ik er eentje, en die mag ik vooral niet vergeten. Dat is de Engelbewaarder. Dat heeft Pierre Cardin voor mij geschreven na een auto-ongeluk. En daar gaat het liedje over. Maar dat is hier in het noorden is dat zo populair. En die vraag die kwam steeds meer. Dus die hebben we opnieuw opgenomen. Die staat er ook op. Nieuwe versie van de Engelbewaarder.